Drop to the floor, do 100 press ups. I'll do it 50-50 like wool, then kick back, have a drink and rest up. Once you get fit, you have to maintain. You can't work this hard, then mess up. Man's back in jollof and plantain. You men are eating rice and ketchup. Dead safe, screw up your face. Work up a sweat, fam, pick up the pace. But if you're not serious, you go to the gym, tweet pictures and then bust case. You do it for the vine, you do it for the ground. I do it for my health, I do it for my fam. I do it in case anybody try run up them out. They'll get well, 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 blam. Boy, better no, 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 no. Man better know work out in the car. See a painting in a passenger seat. Another girl here, she's peeing a menage. Me and my... Kijken naar A&B. Ik ben hier in Sittard, in Diego Gym, met de enige echte Moreno Monti. Alles goed? Ja, zware training gehad, dus... Moe. Ja, lichaam is moe en opgedaan. Ja. Ik heb gehoord dat jij een van de beste bent van je klasse, A-klasse. Klopt dat? De beste wil ik niet zeggen. Er zijn nog heel veel andere hele goede jongens op mijn gewicht rond. Ja. Maar als je in A-klasse zit, dan kun je wel zeggen dat je redelijk ver geschopt hebt. Maar de beste ben ik nog lang niet. Nee, dat zie ik mezelf ook nog. Je bent inmiddels al 26 jaar. Ja. Hoeveel topjaren denk je nog te kunnen hebben? Zolang als het lichaam het aan kan. En... ja, als ik kijk naar een gemiddelde vechter, houdt dat op bij een jaar of 40. 40? Ja. Dus je wilt zelf ook dat je 40 doorgaat? Weet niet, dat ligt eraan. Je kunt in deze sport nooit een garantie bieden. Want zoals je ziet, het is een harde sport. Je kunt een blessure oplopen voor een korte duur of voor een lange duur. Dat ligt er maar net aan. Maar ik kan gewoon zo lang door, zolang ik kan doorgaan, weet je. Dus het ligt per individu verschillend. En vind je ook dat je nu op je top, op je best bent, op deze leeftijd? Op deze leeftijd? Nee, ik vind, ik merk wel naarmate ik ouder word, dat ik sterker word. Ja? Ja. Wat was echt jouw topjaar? Ik denk dat het nog moet komen. Ja? Ja. Ik denk dat het nog, dat het nog moet komen. Ik voel me altijd fit. Ik voel me altijd fit. Dus. Altijd? Altijd fit. Ik probeer altijd fit te blijven dus. En je doet al sinds je 16 de kickbox? Ik ben begonnen op mijn 14e. Ja. Mijn 14e ben ik begonnen, op mijn 15e volg ik mijn eerste partijtje. En vanaf toen deed je al bij Jeroen? Nee, ik ben ergens anders begonnen. Heb ik 2 jaar getraind. En toen ben ik op mijn 16e ben ik hier naartoe gekomen, naar Diego Gym, bij Jeroen. Dus. Ik train al een aantal jaren hier bij Diego Gym inderdaad. Ja. Ik voel me goed hier, dus... ja, hier ga ik ook niet meer weg. En wat nou als je stopt? Als het je tijd is, je bent 40, ja. Wil je dan nog steeds te maken hebben met sport? Het zal altijd een deel van mijn leven blijven. Waarom? Kickboksen is een way of life, zeg maar. Je leeft daar naartoe. Dus ja, goed. En ik heb op school heb ik altijd heb skills gedaan, sportopleiding en zo. Dus ik heb altijd hier ook les gegeven aan de jeugd. Dus dat zijn ambities voor later. Voor nu is mijn doel gewoon het hoogste nog eruit halen wat erin zit. En zo ver mogelijk proberen te komen. Ja, ja. Zou je, bijvoorbeeld als je klaar bent met kickbox, zou je een eigen sportschool willen beginnen? Dan? Ik vraag ook heel veel mensen. Of bijvoorbeeld de sportschool overnemen? Ja, lijkt me wel te gek. Ik weet wel dat het heel veel tijd gaat kosten dan, dus dan kan ik dat niet meer combineren met aan zelf vechten trainen en lesgeven. Maar dat is iets voor later, maar het lijkt me wel, ja, het is wel iets wat ik ook graag erbij zou willen doen. Later natuurlijk. We zijn A en B natuurlijk uitgenodigd. En je hebt al een aantal wedstrijden gevochten? Klopt. Klopt, ik heb in totaal 47 partijen gevochten. 17 daarvan in de A-klasse. 27 gewonnen, waarvan 11 op KO. Dan heb ik een paar onbeslist en een paar verloren. Dus dat is een redelijk record.
11 KO's, dat is wel netjes, hè? Ja, is wel goed zo, denk ik. En wat is jouw mooiste wedstrijd wat je je kan herinneren? De mooiste wedstrijd? De mooiste wedstrijd is denk ik 2 jaar geleden geweest in Duitsland tegen Leo Zulic, een Duits Kroaat. Dat was een keiharde pot. Die jongen heeft in de krant gestaan. Letterlijk vertaald dat hij was overreden door een wrakauto. Maar ja, dat was gewoon zo'n harde pot. Dus ik heb hem zoveel schade aangericht en hij bleef maar staan. Dat was echt een knappe tijd. En een knalpot. Dat weet ik nog goed, ja. Ben je niet meer vergeten? Nee, dat vergeet ik niet meer. Ja. Wil je nog iets zeggen tegen de kijkers? Mensen, ja, zoals jullie weten, 30 oktober vecht ik. Lijkt het jullie nou zoiets van, komen kijken, komen supporten over 6. Kaartjes zijn verkrijgbaar op de sportschool, €25. En de voorverkoop aan de kassa zijn ze wat duurder. Shoutout sowieso naar A en B. Shoutout naar Jego Jim Jeroen. Gerrit Gerringa, mijn krachttrainer. En alle jongens van de gym. En blijf deze jongens, Bilal en Ayoub, volgen, ja, delen, liken. Weet je, deze film die gaat heel veel views krijgen. Daar hopen we voor. Van Bilal, hij wordt dan nog te geven werken. Ja, kan altijd, Bilal. Hij zou graag een hoogte van de ring zien. Als van die mensen zijn die zoiets hebben van ja, we willen toch nog een keer komen kickboksen. Daar is de trainer, je bent altijd welkom voor een proeftraining. Dus, hoes! Zo zeggen we dat bij kickboksen. Hoes!